iedereen. Vandaag deel ik met jullie enkele tips over hoe je productief en efficiënt thuis kunt werken. Deze tips zijn bestemd voor iedereen. Ze omvatten in het algemeen hoe je fysiek en mentaal gezond kunt blijven. Het eerste tipje die ik jullie meegeef is: leg je eigen doelen vast. Wanneer je jezelf een doel stelt, heb je meer kans om deze doel op de beste manier te bereiken. Het is een motiverende manier van te werken en je verliest minder tijd. Het tweede tipje die ik jullie meegeef is: maak een planning en structureer die volgens je behoeftes. Het gebruiken van een to-do-lijst of een agenda kan heel nuttig zijn. Met een aangename planning heeft u meer grip op uw tijd. Het derde tipje is: hou een vaste ritme aan. Sta elke dag op hetzelfde uur en ga ook op hetzelfde slapen. Het vierde tipje die ik jullie meegeef is: streef naar efficiëntie. Werk intensief op een stuk en ontspan ook intensief na. Dit zorgt ervoor dat je een goede ritme aanhoudt, maar dat je ook minder snel gedemotiveerd wordt. Stel zeker niets uit, het ideale moment komt nooit. Als vijfde tipje, zorg voor een studieruimte die rust uitstraalt. Garandeer zeker je eigen rust door je smartphone of je computer af en toe helemaal af te zetten. Voeg een sessie sport aan je planning toe, is een belangrijke tool om productief te zijn. Af en toe een rondje sporten is niet alleen goed voor je lichaam, maar ook goed om minder gestrest te zijn. En uiteindelijk, wees zeker niet perfect, maar wel consequent. Je bouwt je nieuwe gewoontes niet op door elke dag perfect te werken, maar wel door elke dag te werken. Het is belangrijk dat je iedere ochtend aan een belangrijke taak begint en dat die taak ook helemaal afgerond wordt als het mogelijk is. Zo leer je jezelf de gewoonte aan en van die gewoonte profiteer je de rest van jouw leven. Je kunt nu voelen hoe je meer controle over je leven krijgt. Het is grappig hoe je vanuit een andere mindset heel anders naar je werk kunt kijken. Soms ben je een paar uur met je taak bezig, maar omdat je met jezelf hebt afgesproken dat je direct en snel wil afronden, vlieg je er doorheen. Dat is fijn, want het geeft je veel meer controle en vrijheid om je leven in te richten zoals jij het wilt. Bedankt voor iedereen van het bekijken van het video. Hopelijk hebben jullie enkele tips er kunnen uithalen. En als jullie iemand weten voor wie het nuttig zou kunnen zijn, deel het zeker mee.